en Kevin Bertien. Oh, de concentratie bij de man nog. De nummer 600 als stopstart. Wie komt daarbij? Is het Nijverdal van Nijverdal? Van Nijverdal, ja hoor. En dan samen naast elkaar. Kom op, Kajen. Volgens mij die 655. Het is even kijken, inderdaad hoor. 655. Het is de 10. Naar binnen, Kajen, naar binnen! Kom op, jongen! Kom op, jongen, trappen! We kunnen in de blad met de starting van 910. Het gaat heel spannend worden hoor. We gaan kijken zo meteen naar die laatste bocht. Wie komt er als koploper uit? Is het Assen? Is het Nijverdal? Het gaat heel erg spannend worden hoor. Zes zonder en 55 nog steeds de koploper. Gaat hij de opbrengst